Toen de euro kwam, dan moest ik een nieuwe kaartjes maken. Nou, ik denk, let me nou alles in het Fries doen. Dat is een keer wat over. Ik wil je talen met je heug houden. Ik wil net heel druwen, maar ja, hier, te chat. Ik denk dat in Fries is best hoe het schreeuwen moest. Maar samen is het schreeuwen dus. Te chat. En dat komt uiteindelijk komt het van, die naam komt uit Turkije bij, Turkse jet, daar komt het bij. Daar had het te chatten van maken. Nou, als je bijvoorbeeld spinazie had, dan had ik dat hier. Nou, een set, twee a's, nou, een slaat natuurlijk. Sommige mensen komen en zeggen, maak een krap slaat, hè, zit ik dan. Net wie erin, hè? Maar bij sommige mensen wel. En hij het witboek erbij om de goede staver in. Heb je de haan, hè? Ja. Even een witboek af. Ik denk, zo. Zullen ze nog? Friese cursus vallen, Friese schreeuwen. Ja. Dus ik had vanmorgen nog even naar Ieper gaan, maar dan ben ik bepaald weer en denk, hoe weet ik maar weg? Het is een Deense salade, het is een Deenske salade. Ja. Of nee? Ja, ik denk het al. Ja, hè? Ik denk het al. Ja. Deens zusje, hè? Ja, net haast ook gelezen, hè? Het is bij elkaar. Deenske. Ja, het zit er wel in. Maak even verrooien. Rode star, mooie rode star. In borgen sirenes, maar mooie rode star. Rode star, mooie rode star. Geen spunta's en malta's, maar beste rode star. Ja, dit is net in het Fries, hè? Nee, maar boerendoor hakken net in het Fries. Boerendoor is altijd Holland. Ik haal Volder, dus ik in het Hollands. Maar binnen ik altijd Fries. Boeten hak ik het gewoon in het Hollands. En waarom hij dit dan in het Hollands? Nou ja, dat weet ik eigenlijk niet. Iedereen wat ik lezen kan, hè? Ben je ook zo fanatiek Fries? Ja. Nou, fanatiek Fries. Ik vind het een mooie taal. Het is mijn taal en ik zou hem wel graag een beetje horen willen. Ik zeg het wel Hollands woorden tussen of Engels, maar nee, ik hou wel van Fries. Dan kom je op de toeristen, wat vinden die ervan? Maar dat vind ik wel aardig, hè? Jawel. Zodra ze weer net verstaan kunnen, dan praat ik natuurlijk wel Hollands. Maar ik bezeker altijd in het eerste Fries te praten. En dat die bordjes, alles in het Fries. Weet je wat het is? Of? Ja, ze zitten wel eens even naar de scène en dan zeg ik van, kunnen we het wel lezen? En dan gaan we soms een heel verhaaltje over. Dat vind ik wel aardig, hè? Met de tijd gaan, dan met de tijd van de klant. Dan vertel je er even door. Ja, dat is wel leuk. Nee, dat moet gezet worden. En dus dat is goed en dit is fout. Als je zegt, maar en dat is verkeerd. Zijn er mensen die daar dan opvallen? Ja, ik heb wel mensen, ik wil wel controleren, ja? Ja, wel. En ik hier laatst mensen in de val, ik kwam weer Brabant en dan ben in januari op in het park, hè? Het hoeske hier. En toen zeiden ze, nou, wat staat daar? Dan had ik het hen verteld. Dat vonden ze zo mooi. En een paar weken later kreeg ik een tegeltje. Je hebt het stingen. Hetzelfde verhaal in het Hollands. Maar als ik net een afzender, dus ik weet net erbij komen, maar ik denk dat het van die mensen komt.